We gaan een nieuwe tijd in. Een tijd om te beginnen van opbouw van de nieuwe landen en structuren. Maar daarbij past ook een gezamenlijk beleid ten aanzien van de toekomst van het Koninkrijk. Dat is iets waar wij samen aan moeten werken. De motie waarin gevraagd wordt bij de herziening van het statuut 4 talen te erkennen, illustreert de gezamenlijkheid en de diversiteit in het Koninkrijk. Bij de vernieuwing van het statuut zullen we ook een oplossing moeten vinden voor het democratisch deficit dat nu nog bestaat. Want waar de democratie de basis is voor elk van onze gemeenschappen en voor ons samen zijn in het Koninkrijk, kan en mag er ten aanzien van de belangrijkste wet van ons Koninkrijk geen sprake zijn van een democratisch deficit. Mevrouw de voorzitter, er is de afgelopen jaren door heel veel mensen heel hard gewerkt. Dankzij de onvermoeibare inzet van al onze adviseurs en medewerkers, dankzij ook de grote betrokkenheid van verschillende bewindslieden aan beide zijden van de oceaan, is die complexe en belangrijke wetgeving waarover u de afgelopen dagen heeft gesproken en waarover u zo dadelijk gaat stemmen, gereed gekomen. Ik dank u allen en namens de bevolking van de Nederlandse Antillen, leven het Koninkrijk. Hij gaat nog even naar beneden. Het gaat naar beneden. En dan geef ik nu het woord aan de door de delegatie van de Nederlandse Antillen aangewezen bijzondere gedelegeerde, de voorzitter van de Staten, de heer Atacho. Ik wil graag mijn erkentelijkheid betuigen aan u allen voor uw bijdrage, voor uw inbreng en vooral het werk dat u allen heeft verzet om deze wetgeving tot stand te brengen. Mevrouw de voorzitter, ik dank u voor de kundige wijze waarop u de vergaderingen steeds in goede banen heeft weten te leiden en voor de spreekwoordelijke gastvrijheid die u ons heeft geboden. We gaan nu op weg naar de volgende stap in het proces. Ik doel op stemmingen. Een proces dat uiteindelijk zal moeten uitmonden in een nieuwe status voor Curaçao, voor Sint Maarten en voor de eilanden Bonaire, Saba en Sint Eustatius. De meerderheid van mijn delegatie stemt in met de voorliggende voorstellen van Rijkswet, met de wijzigingen van het statuut, met de reactie van de regering op de amendementen en met de gewijzigde amendement van het lid Remkes, Consuis, ter vervanging van dat afgedrukt onder nummer 9 ten aanzien van de ontwerprijkswet politie van Curaçao, van Sint Maarten en van Bonaire, Sint Eustatius en Saba. De pijnpunten in dit amendement zijn naar tevredenheid afgehandeld. Ik dank u allen. Dank u wel. En dan geef ik tot slot het woord aan de heer Lee. En hij is door de delegatie van Aruba aangewezen als bijzonder gedelegeerde en is voorzitter van de Staten van Aruba. Onze delegatie wil het kort en krachtig houden. Wij steunen de voorgestelde veranderingen in het belang van het Koninkrijk en rekening houdend met de wens van de respectievelijke bevolkingen en vertrouwen erop dat er rekening zal worden gehouden met de wens van het Arubaanse delegatie zoals hiervoor uitgedrukt. Wij hopen dat u ook de nodige steun verleent aan de totstandkoming van de nieuwe landen binnen het Koninkrijk. Ik dank u. Dank u wel. Pardon, ja, gaat u gang. Het is denk ik bekend dat wij als PVV-fractie helemaal niet zien in dat hele proces wat nu vandaag wordt afgerond, het niet betalen van die 1,7 miljard, dat we vinden dat er een referendum moet komen, dat we hele andere plannen hebben met Antillen. En daarom zou ik zal het niet iedere keer doen, maar wel de eerste keer bij die belangrijke motie Brinkman graag hoofdelijke stemming willen hebben. Er is een verzoek tot hoofdelijke stemming, dat kan ieder lid vragen als hij dat wenst. Dus zullen we hoofdelijk gaan stemmen over de motie van de heer Brinkman over het stoppen met de staatkundige vernieuwing. En ik geef het woord aan de griffier en hij begint met nummer 76. Van Leeuwen, Leijten,
Luiben, Mostwijk. Voor de motie hebben gestemd 9 leden. Tegen de motie hebben gestemd 120 leden. De motie is verworpen. Ja, Curaçao is niet klaar en Sint Maarten is al helemaal niet klaar, maar ook de wetten zijn niet klaar. De grondwet moet nog worden veranderd. Daar moeten we nog aan beginnen. De waarborgfunctie moet worden uitgewerkt, zodat we weten waar Nederland binnen het nieuwe koninkrijk verantwoordelijk voor is. Ook daar moeten we nog aan beginnen. Net als het democratisch deficit. De regering vraagt of we vandaag een statuut goedkeuren voor het koninkrijk, terwijl de discussie over een fundamentele herziening van datzelfde statuut nog moet beginnen. Het fiscale stelsel van Curaçao is niet klaar. Dat van Sint Maarten evenmin. De belastingwetten voor Bonaire, Saba en Statia moeten we nog behandelen. Bonaire moet nog een referendum houden. En wellicht Statia ook. Dit is echt te gek. Een aantal wetten die we vandaag moeten goedkeuren kunnen in de toekomst heel bruikbaar zijn voor het nieuwe koninkrijk als we klaar zijn. Die wetten kunnen we goed gebruiken als we klaar zijn. En als het amendement van de heer Remkes wordt aangenomen, kunnen we zelfs de politiewet steunen. Hoewel het eerste amendement beter was dan het tweede. De wet financieel toezicht steunen we echter niet. Dat er toezicht wordt gehouden is goed, maar we weten nog niet waarop. De belastingwetten zijn immers nog niet klaar. Het is niet klaar, het huis is nog niet af. De regering dwingt ons om nu een keuze te maken. De SP kan dan alleen maar nee zeggen. Daarom stemmen we nu tegen de voorgestelde wijziging van het statuut en daarmee tegen de nieuwe staatkundige verhoudingen. En ik wens de leden van de Eerste Kamer veel wijsheid toe. Dank u wel. Dan gaan we nu stemmen over bij 1a. Stemmingen in verband met de regeling van taken en bevoegdheden van het Gemeenschappelijk Hof van Justitie van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en van Bonaire, Sint Eustatius en Saba. Rijkswet Gemeenschappelijk Hof van Justitie. 32017 R1884. Wie is daarvoor? SP, Partij van de Arbeid, GroenLinks, D66, Partij voor de Dieren, VVD, ChristenUnie, SGP, mevrouw Verdonk, CDA, aangenomen. Dan zijn we gekomen aan het eind van de stemmingen. En ik schors de vergaderingen tot 4 uur.